heet golf. Een golf, zei de deskundige op de televisie, bestaat niet uit water. Beelden van een woeste zee. Hij beweegt zich voort via het water, ging hij verder. Zoals hij zich ook via de lucht voortbeweegt. En veel trager, oneindig veel trager, via de bergen. Als je goed kijkt, zie je overal golven. Materiaal doet er eigenlijk niet toe. Ik hing aan de man zijn lippen. Het kopje thee in mijn hand liet ik gewoon koud worden. Ook je leven is een golf. Je komt uit je ouders, je komt tot bloei, je maakt kinderen, je ouders sterven, je kinderen groeien op, jij wordt ouder, jij sterft, maar je kinderen hebben intussen weer kinderen, jij gaat dood, maar de golf van het leven gaat door. Ik blies in mijn thee. Er verschenen rimpels op het oppervlak. Golven op zee ontstaan door de wind. De golf kan zich gestaag over reusachtige afstanden van duizenden kilometers verplaatsen. Met dezelfde ononderbroken energie. En hij houdt pas op als hij te pletter slaat tegen een strand of een rots. De golf is dan dood, maar de energie niet. Die verplaatst zich in andere materialen en gaat via een eindloze cyclus via de lucht weer terug in de zee. Ik bewoog het kopje naar mijn lippen, maar vergat te drinken. Dat er dus toch iets is dat je niet kunt waarnemen, alleen via iets anders dat je wel kunt zien, doet denken aan iets waar boeken over zijn volgeschreven, oorlogen over worden gevoerd, mensen voor worden gestenigd, hosties voor worden geslikt en orgelwerken voor worden gecomponeerd. Beelden van een grote stad. Iemand legde uit dat de historische gebouwen er al vele mensenlevens staan, maar ook die zullen uiteindelijk tot verval komen. Zoals ooit de Griekse tempels en de meeste piramiden. En economieën, dacht ik. Die komen tot bloei, vervallen en komen anders weer tot wasdom. En als ze die beweging proberen tegen te houden, bijvoorbeeld door rijkdom op één en dezelfde plek te houden, slaan de economieën te pletter. De energie wordt omgezet in iets anders. Oorlog, wreedheid of een sobere, wonderschone levensavond. Al dus denkend, dronk ik in één slok mijn koud geworden thee op, om die een kwartier later terug te geven aan de energie waaruit al het zichtbare en onzichtbare bestaat. Ik spoelde door en ging naar bed.